Dalstra in Zuisterveen riet met 30 bussen en verkeerbedrijven. Ze verhegen van 21 maart al de tarieven met €1 de man. We hadden de prijzen vaststellen in onze contracten en in onze reisgids. En we zijn er trouwens berekening achter gekomen dat toen we de prijzen vastgesteld hadden. En nu er zit meer dan 10 tot 12% verhoging in. Oren liek als Paulusma in Drachten en ITS in Bolzert willen de prijzen net verhegen. Maar ze binnen wel ongereest. Het baat ons zorgen. Het is in kwarte tijd al meer dan 30 centen omheen gegaan. We hebben grote tanken eronder. En we willen nu alleen maar dat onder thuispomp tankt wordt. Als je daar hebben we de maximale kwarting. Orenmaatregels binnen bijgelijks trainingen voor de chauffeurs. Omdat we het steeds meer op aan tanken om jongens, show goed, maar ik mag het rijden, maar ik wij hem tanken. Want in Boerenland, die in de land is ik ben goedkoper en het Oerenland is wat duurder. Leeuw binnen je toeren, zet de bus net te lang stilstaan te draaien, stationair te draaien. Denk hierom, denk daarom. Anticiperen op je gedrag. Dus let hem eens een keer uitrollen. Het scheelt allemaal en alle kleine beetjes helpen. Het is natuurlijk al ieder wat dat alles onder druk staat en iedereen is scherp blijven met de prijzen. En, en nou, die brandstof dat die zo extreem duur wordt, dat moesten we er eigenlijk net mee bij gaan. Ik merk keer op keer dat ik onze collega-concurrenten beneden onze prijs op een gegeven moment zitten. Ja, dat is uithalen van de markt. Ik ga er vanuit dat er op dit moment bussen bijrijden die de kostprijs net hellen. En ik heb daar ondertussen al een statistiek op lozen in. Per maand is er zeker 10% wat we missen, omdat wij te duur binnen. Maar ja, dat te duur is net te krijgen. We zullen eind van die jaar wie deze strijd weer overleeft. Maar dat de klappen vallen, dat moet duidelijk wezen. Als de brandstofprijzen verder omheen gaan, zullen ook andere touringcarpedrijven taslagen bereiken.